De transportleden. Ja, wanneer had je zin in de kap? Wanneer prima. Nou, juist de zaken die ik ook creëren. Wat doe je eerst? We hadden een soort. Ik was gisteren jarig en toen zijn we naar Sint-Anna-Prachtje geweest en toen hebben we daar een feestje gevierd. En toen hebben wij nog een keer gezwommen daar en we zijn naar Science City geweest en we zijn naar Aeolus geweest. En nog hele leuke dingen hebben we gedaan. En we zijn ook nog naar